Oké, ik heb hier één gevonden. Het zijn wel 63 willekeurige vragen. Ja, het is wel veel, hè. Maar misschien gaat het nog grappig gaan. Wie weet. We kunnen ik indien proberen. Een beetje. Zie je er gereed voor? Ja? Alright. Oké, dus dat is hier een test van nlp-nu.nl. Maar ja, we kunnen eens zien hoe dat heeft. Oké, dus zo lekker zo een tekstje. Na de start krijg je 63 willekeurige vragen. En iedere vraag is gekoppeld aan één van de 9 enneagramtypen. Dus het zijn 9 verschillende typen. En na het maken van deze test krijg je een scoreoverzicht in welke mate je gaat scoren een percentage tonen op ieder type. En je kunt op één of meerdere typen een hoge score krijgen. Oké. En na deze test kun je verder onderzoek doen welke drijfveren, beschermingsstructuren zich bevinden achter je gedrag. Alright. Dus je gaat dan een score krijgen aan de hand van een percentage. En dat zou dan mogelijk zo'n type kunnen zijn. Alright, dan ga ik kijken. Het staat hierop, deze test gaat ongeveer 15 à 20 minuten in beslag nemen. En je kunt ook kiezen tussen 5 antwoorden, zie ik. Oké. Dus je kunt ook kiezen van 1 tot 5 is dan. En 1 is niet van toepassing. Oké. 2 is af en toe van toepassing. En 3 is geregeld van toepassing. En 4 is dan vaak van toepassing. En 5 is volledig of bijna ensemble van toepassing. Dus van 1 tot 5. Alright. Heel veel succes tot hier. Alright, are you ready? We gaan kijken niet. Begin test. Oké. Dus ik krijg hier een hele soort van tabelletje zo met zo de vragen. Oké. Dus vragen 1. Dus het zijn allemaal random vragen. Niet? Dus de eerste vraag is: ik kijk naar de zonnige kant van het leven. Ik ben een geboren optimist. Ik zeg je van 1 tot 5. Geregeld, dus tussen de 2. Oké. Ik ben ook wel een beetje zo. Alright, next. Vraag 2. Ik heb moeite met mijn eigen grenzen te stellen. True or false? Zie je aan het twijfelen? Tussen geregeld of vaak? Vaak? Oké. Toch gaan we dat aanklimmen. Oké, goed. Volgende. Vraag 3 is: ik heb de neigingen om te pezen hoe dat ding mis kan gaan. Ja, dat is wel niet gemakkelijk, hè. Dus vaak geregeld. Ja, soms, ja. Oké, vierde vraag is: ik hecht een grote waarde aan succes of succesvol zijn. Niet echt. Af en toe. Dus dat is zo'n 2. Oké. En zo'n vraag 5. Ik heb vele tijd en ruimte nodig voor mijn eigen om te pezen. Ja. Oké. Volledig. Alright, dat is een eerste. Volledig. Oké. Next question is: ik verander gemakkelijk van mijn meningen wanneer dat ik een betere optie heb. Wacht, ik kan nog een keer zeggen. Ik verander gemakkelijk van meningen wanneer dat ik een betere optie heb. Niet echt. Af en toe. Oké. Vrijwel. Oké, dus we zitten al aan vraag 7. Ik zeg mijn eigen baas en ondervan de ding op mijn eigen manieren te doen. Ja. Vaak. Toch misschien. Of geregeld.
Nee, ik had er geen 2 aanklikken, hè. Het is 1 van de 2. Ja, geregeld. Oké. Alright. En toen, ik provoceer meisjes voor ze te testen, voor ze uit hun tenten te lokken. Niet echt? Oké, af en toe of helemaal niet? Oké, niet. Alright. Vraag 9. Ik heb een hekel aan alledaagse saaiheid. Tussen de 2. Oké. Geregeld. Voilà. We zitten al aan vraag 10. En dat is, ik heb een scherp oog voor de dingen die mis kunnen gaan of gevaar opleveren. Ik heb een scherp oog voor dingen die mis kunnen gaan of gevaar opleveren. Soms. Dus dan misschien geregeld. Ja. Oké. Zie je goed bezig? Alright. Dan vraag 11. Ik hecht heel veel waarde aan authenticiteit. Vaak. Ja. Oké. Next. Ik heb een soort van innerlijk listje, dat er wel en niet meugt. Een innerlijk listje van wat er wel en niet meugt. Is dit nog een moeilijke? Ja, hé? Een beetje. Geregeld? Ja. 3. Oké. En dan vraag 13. Ik moet velen van mijn eigen. Ik voel me verantwoordelijk. Soms, ja. Dus misschien ook. Ja, geregeld. Ja, oké. Goed. En dan 14 is, ik vind emotionele kwesties belangrijk. Minder. Af en toe tonen. Ja. Oké. En dan, we zitten al aan 15. Ik kan moeilijk omgaan met falen. Ja, ik ken dat ook wel. Dat is niet gemakkelijk, hè. Dus, vaak, ja. Just hetzelfde. It's not easy. Vraag 16 is, ik word niet gemakkelijk boos of shoppen van een scène. Schop een scène, ja, ik weet niet. Mijn plat-Vlaams is niet zo verstaanbaar, sorry. Of schop een scène. Nee, je komt inderdaad wel niet rappe visie. Nee. That's why everybody loves you. Oké, dus vaak. Alright, prima. Vraag 17 is, ik hou van herkenning, waardering, bewondering. Ja. Geregeld? Ja. Oké. Next. Ik vind orde belangrijk. Maar ja, dat is zo je kunt het zo op verschillende manieren interpreteren. Nee, maar dat is juist te gaan zeggen. Orde belangrijk, ja. Ja. Misschien, ja. Ja, geregeld. Oké. Vraag 19 is, ik word heen en weer geslingerd tussen ups en downs. Nee, dat is niet van toepassing. Oké, en dan vraag 20. Ik ben voorzichtig omdat ik benauwd ben dat anderen me ten onrechte zullen veroordelen. Dus kritiek zo geven. Ja, dat denk ik ook wel. Misschien dan, ja, vaak of volledig. Ja. Vaak. Alright. En dan vraag 21. We zitten al aan 1/3 van de vragen. Oké, die vraag is, ik voel dat er tussen zijn zwakke plekken zitten. Ik voel dat er tussen zijn zwakke plekken zitten. Ja, dat is nog een moeilijke.
Geregeld. Ja, alright. Oké, vraag 22 is: ik ben met vele dingen tegelijk bezig en pezen aan mogelijkheden in de toekomst. Geregeld? Ja. Soms niet. Oké. Het 123 is: ik sta mezelf niet toe zwak te zijn en mijn kwetsbaarheid te tonen. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. Dus vaak, ja. Alright. Goed. Het vraag 24 is: ik vind het vervelend wanneer de anderen zich met mijn privézaken bemoeien. Dat is niet tof, hè? Vaak. Ja. Oké. Next. Ik hou niet van routine of van verplichting. Zo tussen de twee. Ja, oké. Vraag 26 is: ik heb een sterke behoefte aan autonomie. Dus onafhankelijk zijn en zo. Vaak. Oké. Next is: ik ben er goed in de dingen efficiënt te regelen. Tussen de twee. Of vaak. Vaak. Alright. En dan vraag 28. Ik hou van diepgang en diepe thematiek over leven en dood. Dus een beetje serieuzere gesprekken. Niet over koetjes en kalfjes. Ja. Dus geregeld. Ja, oké. En dan vraag 29 is: ik stop met het wat wanneer ik het niet meer tof vind voor te doen. Ja, ik snok al zo. Vaak, ja, oké. Alright, en dan vraag 30. Dus we zitten binnen aan de helft. Hoe is het nog ondertussen? Vele vragen, hè. Maar we gaan straks een filmpje checken. Perfect. Oké, dus vraag 30. Ik heb een aversie tegen me uitgeoefende autoriteit. Ja. Tussen de twee. Geregeld. Alright. En dan vraag 31 is: ik eis niet graag het wat van een ander. Ja. Dat is zo een moeilijk punt, hè. Ja. Dus vaak. Oké. En dan vraag 32 is: ik krijg een goed gevoel wanneer ik het iemand anders kan helpen. Ja, vaak. Alright, super. En dan vraag 33 is: ik ben op zoek naar de zin van bestaan. Dat is ook wel zo, ja, filosofische vragen. Af en toe. Ja. Oké. En dan vraag 34 is: ik wou dat mensen wat luchthartiger worden. Ja, luchthartiger is het zo dat ze zo er niet echt zorgen maken, dat ze zo niet echt angst hebben voor dan de dingen gaan mislopen of zo. Hè. Beetje zeg het wat. Ja, dus dat wel beter zijn, niet aan de mensen minder piekeren en al. Ja. Vaak. Oké. En dan vraag 35. Ik ben pragmatisch ingesteld. Ik wil een heren ding bereiken, alleen of met akkoord. Ja. Oké. Dus vaak. Ja. En dan vraag 36 is: ik ben kritisch naar andere mensen. Tussen de twee. Ja, oké, dus geregeld. Alright. En dan vraag 37.
is, ik vind het belangrijk voor de dingen te begrijpen, dus logisch te pezen. Ja, vaak. Oké. En dan vraag 38 is, ik heb een sterke behoefte aan intimiteit. Af en toe. Ja, oké. Oké. En dan 39 is, ik heb een hekel aan negativiteit. Ik laat zaken snel achter me. Ja. Zo, tussen de twee, ja. Dus geregeld. Oké. Ja, goed. En dan vraag 40. Ik vind het moeilijk om het wisten die belangrijk voor me is, rechtstreeks af te wijzen. Ja, dat is sowieso wel niet tof, hè. En een beige. Vaak of volledig? Ja, volledig. Alright. Oké. Het dan vraag 41 is, ik heb moeite om mijn gevoelens, emoties te delen met mensen. Ja, herkenbaar. Oké. Dus vaak. Ja, dat is 4. Het dan vraag 42 is, ik vind loyaliteit erg belangrijk. Vaak. Oké. Next. Vraag 43. Ik kan moeilijk met afwijzing omgaan. Ook vaak. Ja, oké. En dan vraag 44 is, ik versnipper mijn aandacht en kan me daardoor soms niet goed concentreren. Ja, dat is moeilijk, hè. Ook vaak. Ja, oké. En dan vraag 45 is, ik onderzoek en wegen alles voor zekerheid ten. Ik onderzoek en wegen alles om zekerheid ten. Vaak. Ja. Oké. Next. Vraag 46 is, ik laat me leiden door mijn principes en idealen. Ja. Geregeld. Ja, oké. En dan vraag 47 is, ik maak mijn eigen regels. Dat is de 2, oké. Alright. En dan vraag 48 is, ik vind het belangrijk voor de dingen zeker te weten. Ja, je voelt je dat dan ook gewoon een hobby, als je weet dat dat zo is. Ja, dus vaak. Ja, oké. En dan vraag 49 is, ik voel me aangetrokken tot alles wat dat intens is. Af en toe. Oké. En dan vraag 50. Ik kan gemakkelijk mijn gevoel van dit verliezen wanneer dat ik geconcentreerd bezig ben. Ja, oké. Ja, vaak. Alright, dus vraag 51. We zijn er al bijna. Ik vind het moeilijk voor nee te zeggen. Ja, ik ken dat al gemerkt bij jou. Maar ja, dat is ook niet gemakkelijk, hè. Voor je grenzen te stellen. Ja, vaak. Oké. Next. 52 is, ik vind het belangrijk voor de dingen goed en foutloos te doen. Ja, hé. Ja. Volledig. Beetje perfectionistisch, hè. Dat is zijn voordeel, maar ook zijn nadeel. I know. Dus oké. En dan vraag 53 is, ik vind het belangrijk om een goede indruk te maken. Vaak. Ja. Oké, en vraag 54 is, ik word er wel een keer van beschuldigd afstandelijk te zijn. Vaak. Ja, oké. Next. Ik vind het vervelend wanneer dat mensen uit mijn omgevingen me opjutten of mijn rust verstoren. Yes.
volledig. Ja, ik ken dat ook wel. Oké. Het dan 56 is, ik ben een warme en vriendelijke persoonlijkheid. En moet ik zeggen dat dat volledig waar is? Je ziet toch aan twijfel? Dus vaak, oké, ik zou zeggen volledig, maar ja, oké. Vaak. Oké. En dan vraag 57. Ik heb er last van dat de dingen niet zijn gelijk hoe dat ze moeten zijn. Tussen de twee. Of vaak. Ja, vaak. Oké. En dan vraag 58 is, ik voel me vaak onbegrepen. Nee, het is niet dat je dat veel voor hebt of zo. Af en toe. Ja, oké. En dan vraag 59, sorry. Ik vind het belangrijk om sterk te zijn en ik waardeer je kracht in andere mensen. Tussen de twee, ja, geregeld, oké. Dan, we zitten al aan 60. Ik vermijd geen conflicten, ik vind harmonie en gezelligheid belangrijk. Dus vaak, ja, dat is confronteren, dat is moeilijk soms. Oké, vraag 61 is, ik kan vele gezichtspunten nemen om het wat te bekijken van op afstand. Dus vanuit verschillende standpunten het wat bekijken. Tussen de twee, ja, oké. Next. Vraag 62. Ik kan me gemakkelijk aan situaties aanpassen. Ja, omdat je dat wel moeilijk vindt. Oké, dus een beetje af en toe. Ja, oké. Oké, we zitten aan de laatste vraag. Vraag 63. Ik ga heen en kouder wat ben dat ik werken. Vaak, ja. Oké, dus we zijn er. Want ik kijk niet, dus kan ik nu klikken op test samenvatting. En ik moet je naam invullen. Oké, test afronden. Oké, dus ze zijn nu een beetje aan het lonen of zo. Oké, en het komt dat tevoorschijn, dus we gaan kijken niet. Dus ik zie hier, ja, al de percentages. En kan ik kijken dat we dat er het hoogste percentage zien. Dus minste is type 8. Dat is de baas, leider. En toen het hoogste is type 5, zie ik. En dat is de observeerder, analist. Ja, hier zie je wel zo'n type beetje. Oké, interessant. De bovenstaande percentages per type geven een indicatie in welke mate het type in jou vertegenwoordigd is. En ieder mens vertoont gedrag van het verschillende enneagramtypen en het schakelen tussen de typen maakt je flexibel en het vergroot je effectiviteit. Ik heb eigenlijk nog een andere website gevonden, namelijk enneagram.nl, en dat heeft een beetje meer informatie. Misschien dat ik een beetje kijken wat er hier staat van info. Page. Ja, oké, ga ik kijken. Voor type 5. Oké, ik zit hier nu op een pagina. De onderzoeker observeerder. En er staat hier zo een prentje met een hoofd van een jongen en een koptelefoon op. En er staat op, when I party, I like to be alone. Herkenbaar? Ja, ik ken dat ook wel eigenlijk. Oké. Dus type 5. Dus gaat hier ja, we dan een beetje de punten zijn, of we dat 5 omschrift basic staat er hier. Een aantal puntjes. En toen ook de 5 in werksituatie. Moet ik dat een keer voorlezen?
Oké, dus vuven zijn vaak terug te vinden in wetenschappelijke, technische of andere beroepen die een grote mate van intellectuele kennis vereisen. Met een goed ontwikkelde viervleugel zijn eerder geneigd om in de counseling te gaan of om musicus, kunstenaar of schrijver te worden. Oké, en vuven waren meestal het liefst alleen en zijn onafhankelijke pezers. Alright, en zo'n vuven floreren niet op plekken in de frontlinie die charme vereist of snelle conceptuele verandering. Ja, herken je dat? En ze voelen zich aangetrokken tot omgevingen waar dat er informatie wordt verzameld en onderzoek wordt gedaan en waar dat er diepgaande analyses plaatsvinden. En vuven willen een duidelijk afgebakende privéruimte, stiptheid en nauwkeurig geformuleerde instructies. En de aandacht is gericht op lange termijnplanning, van deel naar geheel logica en voorspelbare resultaten. En toen staat er nog, een vuve ziet controle over zijn eigen tijd als een aantrekkelijk onderdeel van zijn functieomschrijving. En toen hier nog de omschrijvingen, basic, dat is van de vuve. En er staat hierop, de vuve het gevoel beperkte energiereserves ten. En de wilt hint dit en energie besteden aan wat de andere mensen willen. Herken je dat? En toen staat er nog, werkt hard voor beloning in de vorm van privacy en de vrijheid voor persoonlijke interesses na te streven. En hij werkt om autonomie te kopen. Het heeft behoefte aan voorspelbaarheid. Hij wil de dingen kunnen voorzien om voorbereid te zijn. Ja, herken je dat ook? Het verwacht de notulen van de laatste vergadering te hebben en de naam van degene die de volgende keer aanwezig kan zijn. Dus eigenlijk, hoe voorbereid zijn erop? En toen staat er ook nog, kan zich moeilijk concentreren in het bijzijn van anderen. Ja, dat denk ik ook wel. Het blokkeert bij onverwachte vragen of als er om een spontane reactie wordt gevraagd en moet zich terugtrekken om de dingen uit te puzzelen. Ja, volledig niet. Ja, maar inderdaad. Ja, met dat je leest, dat je opeens van, ah ja, inderdaad, ja. Interesting. Het vermijdt conflicten, trekt een muur op van memo's en secretaressen als beschermingen tegen emotionele scènes. Ja, dat was toen een beetje die vrouw dan dooraan. Het waardeert besluitvorming, waarin dat er geen emoties spelen, dus emoties geen rol spelen. Het gebruik van gevoelens als leidraad voor beslissing is voor de vuve een verlies van controle. En hij kijkt gewoonlijk door vleierij en charismatisch leiderschap heen. En het laatste, als de vuve niet in de frontlinie hoeft te staan, kan hem of zij in de rol van beslisser zeer productief zijn. Ja, het was interessant, hè? Ja. En dan zou ik specifieke dingen, dan zou worden beschreven. Ja, het is veel input, hè. Ook dit nodig voor het eventjes te laten bezinken, verstand, want ja, als dat je type is, dan heb je dit nodig voor een beetje op je gemak te laten. Yes, I know. Oké, dus anders ga ik mijn filmpje checken. Oké, goed. Kom.